Ja, dan moet je gewoon staan. Dan sta je erop. Ja, zwaaien is ook leuk. Ja, dan moet je alleen nog je YouTube-adres geven. Of je hele keer... Waar zijn jullie van? Knikkenbol. Allemaal kindercentra. De wat? Allemaal kindercentra. Oh, rollenbol. Ja. Natuurlijk. Kijk maar naar de kindercentra. Maar kijk daar. Nee, maar dan stuur ik jullie wel. Dan stuur ik jullie een dingetje. Goed? Ja, rollenbol de knikkenbol. Zie je? Ja. Goed weg. Kilometer. Wat is er? Hoi. Oh, lekker. Theo, mag het daar? Hoi. Hij komt nu achter. Ik wel. Zit je gewoon een filmpje te maken? Ja, nu is het. Hoi. Hi. Nee, ik mag. Ja, je was er nog niet op? Hoi. Hallo. Was jij er nog niet op? Nu wel. Nu wel. Ik ben echt de cameraman. Ja. Deze kan je naar kindercentra. Anders zijn we geen... Dit moet je even zeggen. Dit filmpje. Dit filmpje is mede mogelijk gemaakt door BSO. Rollenbol. Kindercentra. Jullie gaan in de omgeving iets zoeken. Nou, je moet voelen wat het is. Ga maar wat zoeken. Jongens, kijk eens wat ik heb gevonden. Snel. Ja, wacht, dit komt Beter? Hé jongen. Beter, wil jij erbij komen? Snel. Ja, wacht, dit komt Beter? Hé jongen. Beter, wil jij erbij komen? Nou goed, dan stuur ik een stukje film voor de rollenbol. Ja! Ja! Oké, doei!